Wat is dit dan? Nou kijk, hebben we opgeschreven, dit is het ras. Wat is dit? Wat is dat precies? Nou, we hebben dan 3 soorten druivenstokken aangekocht. En dit is een Sauvignon Gris. En dat geeft een rosé druifje. Die hebben we er voor de kleur bij gedaan. Of het nou verstandig is, weten we niet. Maar dat is het experiment in het experiment. Maar ze groeien wel goed, deze planten. Dit waren eigenlijk de beste soort. Misschien moeten we hier meer van aankopen. Maar ze proeven net zo lekker. Nou, dat weet ik eigenlijk nog niet. Dat hebben we nog nooit geprobeerd. Maar ik heb wel natuurlijk geproefd hoe deze druifjes in de wijn proefden. En dat was lekker. Dan hebben we aan deze kant hebben we Solaris, de Solarisdruif. En die doet het ook goed in het Nederlandse klimaat. En dan hebben we aan deze kant de Johanniter. Daar zijn we niet helemaal tevreden over. Waarom net? Nou, ze blijven wat klein. En we weten niet precies hoe dat komt. Maar ja, misschien hebben ze gewoon meer tijd nodig. Maar als ze het nou net duggen, gaan ze dan naar de rouw. Nee, dan moeten ze weer kort geknipt worden. En dan hebben ze nog een jaar langer nodig. Maar eigenlijk hebben we gewoon een beetje regen nodig, denk ik. En wat is nou de dream? Hoe moet het worden als je met altijd al je kind, zeg maar? Nou, eigenlijk is het als een grap eigenlijk begonnen. Roland woert graag en het liep me ook heel leuk. Nou, en dan begin je zo'n experiment. En wat het wordt, ja, nou, we willen eerst even zien hoe dit uitpakt. En dat we misschien op den duur, als het al je goed gaat, want we gaan ik wat leer hier op Battalion, want net alles lukt vanzelf de eerste keer. En dan wordt het misschien wel uitbreid, ja. Dat is eigenlijk wel, zo wel leuk wezen. Maar uiteindelijk moet je dan maar de voeten in de tonnen, de droeven stampen en dan wordt het uiteindelijk wien of zo? Op die manier zou ik het nog kennen, maar ik denk dat er een modernere manier is waar dat makkelijker kan. Maar dat is ben al je van die dingen die we echt nog uitvinden. En dan moet je weer investeren. Ja, zeker. Het kost het wel een paar centen nog, ja, dat klopt. Ja, maar het wel vooruit investeren, het kost eerst geld voordat het wat oplevert. Nou, en zolang het week in wien-verkeping in, en dan zal het wel kostje bloeien. Dus, maar dan hebben we wel hulp op plezier. En dan moet je wel heel erg van wien houden dan. Nou, dat doch ik. dat Roland ik. Dat is eigenlijk misschien wel een passie die we beiden hebben. En dan uw eigen wienmeidje. Ja, dat zou helemaal geweldig zijn als we een keer bij me kon zitten en uw eigen flessen wien op tafel krijgen. En dan ik nog ervan genieten. Ja, dat is een dream. Tjoch. Dank u wel.